dat het zo'n 25 kilometer uit kan worden, maar volgens mij is dat een zonder slimme auto. En als ze dan op de achterkant kijkt, Pascal, ik zal even de slimme naam van de auto kijken. Op alles voorbereid. Je zou een Dakar rally mee kunnen rijden. Ja? Ja? Kan ik de hand weghalen? Dus we gewoon even aanbellen bij de familie van Rens Driesen en dochters. Dat zal toch niet? Het staat er heel specifiek bij. Heb je de hand in de vensterbank gezien? Er zit nog een jerrycan. Hoor, Hier rechts. nog een jerrycan. Ah ja. Een jeep. Heb je beweging gezien binnen, Pascal? Nee. Niks. Maar misschien kunnen we achterom. Ik heb er wel rare Ja, dingen. achterom is een garage, hè? Achterom heb ik al rare dingen gezien. Rare dingen. Rare dingen. Oh, dan gaat de deur op. Oh ja. Goeiedag. Hey. Hallo. Hey. Wist ik een van de dochters? Ja. Oh. Wees de grapje als geweest dit het burgje had laten maken. Mijn pap heel lang geleden voor mijn man als cadeau. Oké, nee, omdat het zo heel specifiek erbij staat, hè? En dochters. Ja, wat wel als veel 3 gaat. 3. 3 Goh. volley, dat is heftig hier. 3 vrolie. Ja. Ja, eigenlijk 4 dan, hè? Ja, met mijn man erbij wel. Ja. Ja. En welke bist ik van de 3? Ik ben de jongste ook nog eens. Oh, ik denk dat dat gewoon iets qua bouwwerkzaamheden was. Ja, die zijn naar achter nog bezig. Die bist de jongste? Ja. En met wie hebben we het genoegen? Ja, met Michelle. Michelle. Is dat in een auto? Ja. Nou, dan hebben we direct wat te gooien, hebben we. Ja, helaas wel. Wieso? Je wil niet weten hoeveel commentaar ik daarop kreeg omdat hij er zo goed ziet. Nou, sterker nog, Michelle, dit is ook de reden waarom we eigenlijk aangebeld hebben. Omdat we de auto hier voor de deur stonden. Ik heb enorm mijn best gedaan om het merk niet te nemen, want we mogen geen reclame maken. Ja. Maar dit is toch wel de meest aparte van dit type die ik tot nu toe ben tegengekomen. Ja, dat is ook maar hier nog wel, denk ik. Het is alles wat erop zit, heeft mijn pap kans gemaakt. Ik heb allemaal alles zelf gemaakt en ik heb het eigenlijk bedacht. Ik ben in zijn handen en pap heeft gezegd van nou ja, weet je wat, ik zeg me hoe je het wilt hebben en dan knitsel ik in elkaar. Is dat ook een reserveraad dat Ja, echt past? Ja, ja. Zit er ook echt benzine in? Ja? Ja, dat nee. Dat niet. Dat mag ik nog steeds doen, maar dat vergeet ik elke keer als ik start te tanken. Oh, dus als ze een keer zonder sprietkumsten stonden, dan Ja, best even goed te sjaak. alsnog ja. En die horens voorop. Die zien echt. Maar dat denk ik bij mezelf van Michelle. Ik zei net tegen de mensen, de mensen toes die dit zien, van een auto zit duk wat over de bezitter. Ja, Wat zit deze auto over die? goeie vraag. Ik ga ook lekker wat anders hebben als de rest. Ik kreeg veel bekijks, maar ik ben vaak aangezwaaid of nog gekeken door mensen, maar we hebben het allemaal. Pap heeft zelf een oldtimer, je van mijn zussen ook. En ja, ik heb dit. Wat is dit voor dit zie? Ja, die is van de buurvrouw. Ja, maar dan zit mijn pap ook altijd mee te klussen. Dus. Dus de pap van die het een stuk of 3, 4 rechterhand het heeft. Dat is Zoiets een wel, handige. Ja. Zoiets wel, ja. En waar is hij nou? Die is nou aan het werk. En wat doet hij voor werk? Dan werkt als kooiapenmonteur in Venrooy. Nou weet ik toevallig wat dat. Zien dat niet is dat niet de vouwfiets onder de heftrucks? Ja. Ja, hè? Die achterop hangen. Achterop de ja. vrachtwagen. Ja, dat De vouwheftruck. Ja, dat. Dat maakt inderdaad ook keuren en dat soort dingen allemaal. En wat we door in is dat pap zijn vrachtwagen? Of Ja. oldtimer? Ja, papa heeft 3 vrachtwagens eerst achter het huis gehad. Die hebben we helaas niet meer, maar hij heeft 2 Scania's in die en DAF. Maar ja, Van die oudjes. ja, echt van die oude nog. Maar uit welk jaar precies allemaal, dat weet ik echt niet zo goed te kopen. Maakt ook allemaal niks uit. Speer pap zijn afdeling. Maar die zusje heeft dus ook een. Wat heeft die Oldtimer, zusje? die had een Herald, een
Triumph Herald had hij. Oh, dat is zo'n kleintje, hè? Ja, zo'n witte is dat. Ja, Van, Engels. open, kent ze? Ja, ik kan er openmaken. Nou, ik altijd daak er gewoon op, maar ik kan eraf. Dat vind ik nou, met alle respect, maar een Triumph Herald, dat vind ik weer meer iets voor, ja, toch een beetje de mannen op leeftijd. En dan rijdt dan, die had dus die zusje? Mijn oudste zus is, of denk ik, 29. Ja. Aparte keus, ook. Ja, maar hoe ze aan dat ding gekomen is ook zo'n apart verhaal, überhaupt geweest. Nou, vertel. Nou, diegene die het verkocht, die wil je verkopen, die zo in het zaaien. En dat was van zijn vrouw eigenlijk altijd een boodschappenwagentje. Maar ja, we waren een paar keer fout gegaan met pech naar de kant gestolen. Nou, dat maar verkopen, want zij had best wel wat duurdere auto's stonden en zo. Maar die wil je per se niet dat die bij een handelaar terecht kwam. Dus die auto had voor jaren op internet gestolen. En iedereen die ook maar ruikte naar handelaar is ook gelijk weggestuurd aan de man. Oh, Maar ja, toen kwam mijn zus dus met mijn pap van, ja, we vinden het wel een mooi autootje. En dat de man gezegd, nou weet je, omdat jullie echt gaan handelaren zien, neem mij. En zegt ze er maar zelf plezier mee had. dus je had een gunfactor. Ja, mijn zus wel, ja. Ja, God, wat leuk. En die is 29. Ja. En wie lang heeft ze dat uit? Ik nou al. goeie vraag, al zeker een paar jaar. En daar rijdt ze ook veel mee? Ja, dus dat is uw auto. Net als dat mijn pap, die heeft dan een Volvo Amazone, dat is ook gewoon onze auto, gewoon een oldtimer. Ja. Ja, net als dat gewoon mijn auto is. En dan is er nog een zus. Ja, die had gewoon een stationary wagon, die had niks speciaals. Oh, Die interesseert dat allemaal niet. nee? Nee. Oh, die heeft niet zoveel met auto's. Nee, en ja, die vinden ons ook allemaal maar een stel gek als die is weer allemaal neer voor elkaar geparkeerd stond. Dat ziet er ook niet uit om heel eerlijk te zien. Oh, dus dat is de middelste zus. De oudste. De oudste? Ja. Oké. En is dat dan ook direct de braafste, de verstandigste? Zou je wel denken. Ja? Hey, hij is een vriend. Ja, ja, Wat vindt hij ervan? verschrikkelijk. Dit is natuurlijk ook ja, een flink stuk groter als mij. Dus dan moet ze gewoon een beetje opvouwen om erin te komen. Ja, en die vindt het, meer zat hij een beetje verschut zitten in dat ding. Maar hij heeft wel geaccepteerd dat dat er gewoon bij hoort. Aan de andere kant zou ze ook kunnen zeggen van... mijn vriendin is een van de stoerste vrouwen in Horst omgeving. Zou je wel denken. Ja. Maar ik heb een keer gehad bij een verjaardag van zijn familie dat... ja, volgens mij een kameraad van zijn pap of een verre oom of iets, die vroeg inderdaad, goh, waar woon ik? Ik zei, ja, ik woon door en door. Och, daar stiet altijd zo'n gek smartje stiert ervan. Ja, ik snap die mensen echt niet. Ik zei, nou, en bedankt, dat is mijn auto die wogen overred. Ze zei ook al zoiets van, oh ja, oh sorry. Hey, en parkeren gewoon op de stoep? Ja, het moet heel anders. Nou, je hebt hier toch een aardige achterom, of niet, richting de garage? Ja, maar ja, als pap met de auto's mee is vroeg weg moet en die mam ook nog. En ja, ik werk in de zorg, dus ik werk heel onregelmatig. Dus dan moet ik wel aan de stoep staan. Oké. Anders is dat niet te doen. In de zorg, ook aan het bed? Nee, nee. Ik ben ambulant begeleider, dus ik kom bij mensen toe, kom ik ja, helpen met vragen die ze hebben. Zegt van alles. Zoals? Kleinkinderen die moeite hebben met zich gedragen of pubers die ja, bijvoorbeeld met angst toe zitten of ja, noem het maar op. En we regelen het wel. Ja. Echt van alles. Leuk werk? Zeker, Ja? zeker, ja. Is dat ook iets waar was ik eigenlijk al heel vroeg van wist van dat is een uitdaging voor mij? Die kant wil ik op. Ik wist al heel jong dat ik al in de zorg word, of in ieder geval iets met mensen wil doen. Ja, dat heb ik ook altijd gedaan. Goh, wat grappig dat ze dat al, nou ja, dat ze al zo, want tegenwoordig hebben veel jongeren juist van, ik weet het nog helemaal niet. Een van, nou ja, die vader dus niet. Die moeder ook in de zorg gewerkt? Nee, mijn mam is altijd hoesvrouw geweest. Het wel heel vroeger wel gewerkt, maar ja, als je een kinderen krijgt dan is het natuurlijk een ander verhaal, vooral vroeger. Ja. Dus die had het ook niet echt gedaan. Ik ben ook een van de weinigen die dat ook doet. De mensen bij ons doen, de anderen hebben dat ook allemaal niet. Dus niet met de paplepel ingegoten. Nee, nee. En nog iets, die hand hè, voor in de... Oh ja. Wat, heeft dat nog een betekenis? Je wil niet weten hoeveel grijheid binnen stiert. Van een man die zoiets dan weer grappig vindt of zoiets op het tweedehands meert zit en dan ja, werd dat meegenomen. Oh, die man is ook... die giet die meer aan tafel. Ja. En die komt er met allemaal al het grij of geinig grij terug. Dus bij ons is alles ook alsof je terug in de tijd gaat.
Dus als hier weer eens een carboot sale is een horst, dan is mam er... Nee, dat dan wel niet. Die heeft dan wel haar eigen winkeltjes, waar dan net wat speciale rij te halen is natuurlijk. Oké. Kun je daar iets van zien, Pascal? Nee. Niet? Nee, het is donker binnen, hè? Het is donker binnen. Ja, klopt. Hele grote roep, maar je kunt er amper kijken. Oké. En dus binnen is het een rariteitenkabinet? Ja, zoiets. Dan zag je zoiets gerucht af en toe. Maar de familie van Rens Driessen, die zien, mogen we dat zeggen, prettig gestoord? Ik denk dat dat wel het dichtst bij in de buurt komt, ja. Goddomme. En die best de enigste die er naartoe is. Ja, ja. Maakt me wel benieuwd naar de rest. Snap ik. Ja. En die Alse zus, dat is min of meer de normaalste. Ja, dat zou ik het wel kunnen zeggen. Oké. Ja. Goh, wat jammer. Wanneer zou je nog, als we nog eens een keer terug zouden willen komen, wanneer is een goed moment? Ja, die is van het weekend. Dan is In de zaterdag. Dan is die hele heuvel is dan helemaal misal compleet hier. Denk ze dat mam ons dan een kijkje in de kamer zou gunnen? Zeker had kunnen vragen. Oké, dus maar we zien ook wel eens op zaterdag op haar. Dus een zaterdag zou je wellicht... Ja. Je moet het even overhoren, maar hij is altijd van alles te vingen, zou ik maar zeggen. Oké. Tot slot, Michelle. Heeft ik ook een zware voet of valt dat mij? Oh, Wat voor chauffeur bist ik? dat ligt eraan wat voor stemming ik ben. Maar ja, af en toe wel. Ja, ja. Ah, oké. Je hoeft ook wel weer met zo'n auto. En wat voor muziek dat erop stiert misschien Ja, ook metal wel? op zijn minst. Metal. Ja, zeker. Kijk, nee, met zo'n slappe happen gewoon zitten luisteren. Dus de pedal to the metal en Precies. ga met die banaan. Ja. Kriegen we dich nog zover? Michelle, van Rens. Tot slot dat we nog samen met dich en het ook een naam. Ik heb hem zelf eigenlijk nooit een naam gegeven, maar mijn pap noemde hem altijd de Scary Canary. Waarom geen idee. Oké. Michelle, Scary Canary en wie? Foto? Ja, Ja?